Hey Plokkegamers, welkom allemaal bij een gloednieuwe video van City Skylines. Welkom, leuk jullie te zijn. De vorige keer, het is even een tijdje geleden natuurlijk dat we City Skylines hebben gedaan. Maar we hebben grote problemen, want alles staat vast. En Walnoot Brian die kwam met de reactie van: de rotonde bij het centrum heb je niet heel handig gelegd. In het begin van de video begreep je niet waarom ze zo van baan switchen. Dat komt omdat het verkeer wat weg wil uit het centrum twee banen naar links moet opschuiven. En juist op die plek het verkeer tegenkomt die het centrum in willen. Leg de weg het centrum uit om de rotonde heen. Dus dan zouden we dus eigenlijk, we zouden hier eventueel een inrichtingsweg van kunnen maken. En dan moeten we dus eigenlijk hier nog een inrichtingsweg maken die dan zo gaat. Dat schijnt dus het beste te zijn volgens Brian. Dus dat vind ik wel een goeie. Is dat handig? Ja, misschien wel. Maar dan moet even kijken. Voor mij is het op de een of andere manier is het zo. Volgens mij moet jij. Dit is een driebaansweg. Dus dan zou je weer terug moeten gaan naar een tweebaansweg. En van een tweebaansweg kan je weer naar een eenbaansweg, geloof ik. Dus ik ga deze upgraden naar een. 4-lane lijkt me niet handig, want dit is al een 4-lane baan. Dus laten we hier een tweebaansweg van. Of ja, een tweebaans eenrichtingsweg van maken. Dan doen we deze zo. En dan komt het zo het centrum in. En dan moeten wij dus vanaf hier ook een inrichtingsweg. Dan moet ik even kijken hoe we dat het beste kunnen doen. Kijk, als we dit nou eens zo doen. Dan wil ik hem eigenlijk om de rotonde heen trekken. Of dat mooi is, dat is een tweede. Ik moet even wennen aan de controle. Het is een tijdje geleden dat ik City Skylines heb gedaan. En dan doen we deze hier naartoe. Dus als het goed is, zou dit dan moeten werken. Toch? Het is een beetje een rare weg. Maar ik hoop dat het werkt. Want hij gaat vanaf, dit is een vierbaansweg, naar een driebaansweg. Dus eigenlijk moet dit ook weer een tweebaansweg worden. En dan gaat het van een driebaansweg naar een vierbaansweg. Volgens mij werkte dat zo. Kijk, er gaat nou. Oh, nu heb ik een driebaansweg. Nou ja, goed. We zien het wel. Even kijken, hoe gaan we dit dan doen? Want al die auto's die moeten hier rechtdoor. Kijk, de auto's die weg kunnen, die kunnen hier langs. Dat klopt. Maar hoe gaan we dit oplossen? Want daar is een stoplicht. Ik wil eigenlijk dat stoplicht wil ik weg hebben. Kijk, het loopt hier wel door, maar dan wil ik vanaf hier dat de mensen gewoon doorrijden. We gaan allemaal weer op de linkerbaan. Dus ik wil eigenlijk dat deze ook hier naartoe gaat. En dat die daar naartoe gaat. En dan wil ik ze forceren om hier ook te gaan. En dan kunnen ze even kijken. Die gaat naar die. En die gaat naar die. En die gaat ook naar die. Als dat werkt. En dan kunnen ze hier zo het centrum in. Dan hoop ik dat dit werkt. Dan moet ik eigenlijk dat ze hier ook gewoon de weg op mogen. Even kijken of dat werkt, want dan loopt het tenminste een beetje door. Ik hoop dat dit een beetje goed wordt opgelost. Kijk, er is hier natuurlijk nou een stoplicht, dus dat duurt eventjes voordat het weggaat. Maar dat komt goed. Hoop ik. Hoop ik. Ik zie wel dat wij een hele grote demand hebben voor industry or offices. Maar hoe zit het met de opleiding van onze mensen? Laten we eens even kijken. We hebben 53 mensen die niet gestudeerd hebben. 24 mensen die gestudeerd zijn. En 8 mensen die redelijk gestudeerd zijn. Dus we moeten eigenlijk nog extra elementary schools hebben. Want we hebben de capaciteiten niet voor. Dus die zetten we er hier nog eventjes eentje neer. Want dan kunnen de mensen langzaam gewoon lekker naar school. Maar dan moeten we er nog meer neerzetten. Even kijken hoor. We hebben er al best wel veel, moet ik zeggen. Dan zetten we hier ook nog eventjes eentje neer. Hebben we dan langzamerhand genoeg? Hij staat nog steeds wel flink in het rood, moet ik zeggen. Dan zetten we die ook wel hier neer. Die huizen gaan zo wel weg. Waarom is dit allemaal
Ja, we zien het wel. Dan zetten we deze ook hier neer. Dan hebben we in ieder geval. Want het is allemaal voor mij. Ik weet niet waarom het allemaal zo rood is. En dan zetten we hier nog wel eentje neer. Zo. Er zijn heel wat scholen bij elkaar. Maar als het goed is, moet dat lukken. En ik zie dat ze ziek zijn. Maar waarom zijn ze ziek? Waar is de pollution dan? Ah ja, kijk. Dit is hier allemaal heel smerig. Zie dat? Het water wordt. Heel erg vervuild. Dus wat ik eigenlijk zou moeten doen, is eigenlijk deze verbindingen weghalen. Dan moet ik even denken, dan moeten we die ook weghalen. Dan is het zo dat deze volgens mij straks geen water meer hebben. Maar de stad wel. En dan trekken wij hier nog even een eentje naartoe. Dan kunnen ze in ieder geval dat doen. En dan is dat allemaal opgelost. Maar qua water zit er dan nog ergens een ding. Want volgens mij hebben we hier een paar pompen geplaatst, of niet? Kijk, want dan hebben we deze namelijk allemaal onderbroken. Maar ja, dan zit het nog met elkaar in verbinding. Dus laten we hopen dat het nou een beetje wordt opgelost. Want echt, het water is teringsmerig. Maar dit is allemaal nou opgelost. Dus ik hoop dat dit water straks allemaal wordt gefilterd. Hoop ik. Want iedereen heeft hier vies water. Ja, dirty water makers zitten ze veel nauseous. Make sure your citizens are drinking water. Ja, ze zijn ziek omdat het water vies is. Maar we hebben het nou onderbroken. Maar hoe ze dan, hoe die deze mensen aan water komen, dat weet ik niet. Want we hebben alles onderbroken. Tenzij dit dan nog met elkaar te maken heeft. Dus dan wil ik eigenlijk die weghalen. Even kijken wat het doet. Want ik heb geen zin dat mensen ziek worden. Dus dan kunnen we hier wel een kleine pomp plaatsen. Hier zo. Dan hebben ze hier sowieso altijd water. En dan doen wij hier ook nog even eentje. En dan plaatsen wij deze hier aan vast. Oh, wacht even. Laten we even de andere doen. Wacht even. Doen we dat even weg? Doen we wel deze, want deze iets beter. Kijk, dan gaat deze hier aan vast. En dan gaat deze hier aan vast. En dan zit dit zit apart met elkaar. En waarom is deze nou weer kapot? Omdat ik hem in het water heb gegooid waarschijnlijk. Dat dus. Een beetje jammer. Maar ik zie wel dat er toch wel heel wat mensen nog... er is een hele goede vraag naar industrie. Dus laten wij het industrie weer even ietsjes vergroten. Oh, die snelweg zit zo vast. Dat is niet normaal. We gaan er zo eens even naar kijken. Nou, langzamerhand begint het wel op te lossen zoals je kunt zien. Het zit hier nog wel heel erg vast, omdat de mensen hier de rotonde op moeten. Maar misschien moeten we dit kruispunt maar iets anders doen of zo. Als jullie ideeën hebben, laat het weten, hè. Weet je dat ik trouwens... Ik kom er nu pas achter. Ik ben al 10 minuten aan het opnemen. Tenminste, ik weet niet of ik 10 minuten opneem, maar of het geluid net al lastig. Ik zie nou pas dat het geluid was gemute. Dus ik weet niet of dat over de hele zooi gaat. O jee. Grote probleem. Stop. Waarom is het... Wat is dit nou weer dan? Sewage is backing up. Is er iets kapot gegaan? We hebben toch genoeg sewage? Dus in één keer is er ook tering veel criminaliteit. Wat gebeurt er allemaal? Maar hoezo hebben ze hier geen sewage dan? Dat zit dan met elkaar in verbinding dit. Dat zit toch allemaal met elkaar in verbinding? Wat even... Hoe... Hè? En waar komt in één keer al die criminaliteit vandaan? Zo in één keer uit het niets. Maar hoezo... Oh, dat hele centrum, dat gaat niet goed hoor. Hoe kan het nou dat... Is er iets kapot of zo? Want je ziet hier lopen ze twee keer, maar hier... werkt maar één leiding. Of zo. Zie je dat? Ik weet niet wat dat voor iets is.
Hij stopt hier met dingen. Moet ik er dan nog eentje blazen of zo? Is het dan gefixt? Hè? Ja, het is nog wel gefixt. Maar alles is verlaten. Maar ook gewoon echt. Alles in mijn hele stad is verlaten. Het hele centrum loopt leeg. Oh. En waar komt in één keer al die criminaliteit vandaan? Kan iemand mij dat uitleggen? What the fuck? Nou, dan zetten we hier ook wel eentje neer. En dan zetten we de hier wel eentje neer. Nou, mag ik toch hopen dat het nou wel gefixt wordt? Ja, het wordt wel gefixt. Oké. Maar, we zijn wel 10.000 inwoners hebben kwijt. Maar waarom heeft deze nou in één keer sewage backing up? Terwijl de gewoon... Ik snap het niet hoor. Moet ik een vijvertje hier maken of zo? Om het dichterbij te doen. Moet het te ver worden afgelegd? Ja, of ik kan weer even proberen om dit even weer aan elkaar te maken. Dan hoop ik niet dat ze vies water krijgen. Wat is het dan gefixt? Ja, het is nou wel gefixt. Maar dan hoef ik niet dat ze vies water krijgen. Maar zoals je kunt zien, het staat nog wel redelijk vast. Maar het is al minder dan dat het was. En anders moeten we misschien nog maar een keertje vanaf hier... Dat we dit stuk erbij halen. En dat ze vanaf hier ook het centrum in kunnen. Alleen het centrum is leeg, want er staat niks meer. En er is ook geen vraag naar huizen. Ik hoop niet dat ik weer die bug heb. Want ik heb die mod heb ik dus verwijderd. Ik dacht dat het misschien daaraan lag, maar... Ik heb niks, geen vraag naar huizen. Oh, jongens, jongens, jongens. Wat gebeurt er allemaal? Ik denk dat wij een tweede afrit moeten maken. Laten wij deze erbij kopen. En dan moeten wij vanaf hier ook de stad in kunnen komen. Dus laten we hier eventjes mee bezig. Even kijken of we dit kunnen fixen. Dat ze via twee kanten de stad in kunnen. Dat ze bijvoorbeeld, misschien dat we deze parkeerplaats dan maar even, toch even moeten inkorten. En dat ze hier binnenkomen bij deze rotonde. Laat me zien. Ik weet niet of dit effectief is. Maar ik heb dit er maar van gemaakt. Dan moeten we deze eigenlijk nog even omkeren. Zo. Dan kunnen mensen ook vanaf hier de snelweg op. Ik heb hier een kruispunt geplaatst zoals je kunt zien. En dan kunnen ze dus ook vanaf hier kunnen ze de stad in en uit. Ik heb er wel een beetje een rare weg van gemaakt. Maar het schijnt dat ik dat ook kan aanpassen met de Network Connection Tool. En dan bijvoorbeeld zo. En dan wil ik deze weg ervoor gebruiken. Die. Dus als ik nou die naar die doe, dan maakt hij er een hele mooie weg van als het goed is. Hij bouwt er alleen helemaal doorheen. Ik weet niet wat dat is. Mijn network, misschien dat ik Energy moet aanzetten. Ik weet het niet, maar die weg daaronder is een beetje scheef. Want vaak moet dat wel werken. Ja, wat ik natuurlijk even zou kunnen doen, als ik nou eens deze helemaal weghaal. En dan pak ik die en dan de gas naar boven. Gewoon nul. Zo. En dan de S-tool. Dus als ik van die naar die ga. Kijk, dan maakt er een S-bocht van. Dat moeten we dan weer niet hebben. Maar misschien parallel. Ik doe maar wat hoor. Kijk, dan maakt hij een rare bocht. Ik weet niet waarom. Maar dat wil ik niet. Ik wil gewoon iets moois. Curve mode. Dat pakt hij niet op de een of andere manier. Wrong shape. Van die naar die. Wrong shape. Dat wil dus niet. Wat hebben we nog meer? Ja, parallel mode. Is leuk. Maar dat gaat hem ook niet worden. Dus ja, dan moeten we het zelf maar even doen. Waarom gaat hij de hele tijd onder de grond? Hou op. Stop met onder de grond gaan! Ik snap dat soms echt niet hoor. Ik wil gewoon boven de grond bouwen. Nul. Ja, ik snap het niet hoor.
Ik weet niet waarom dat elke keer nou zo is. Wat samme. Wat is dat nou weer moeilijk? Ik had hem net, had ik hem goed. En nou in één keer besluit. Oh, laten we gewoon lekker zo doen. Juist. Nou, dan hoop ik dat dit wel werkt. Dat dit een beetje het probleem oplost. Omdat we hier, dat ze hier nu ook de stad in kunnen. Alleen het probleem is wel dat ik nu gewoon geen demand heb voor geen vraag naar woningen. Dus de hele stad wordt gewoon leeggebouwd. Maar hoe kan dat dan? Nou, ja, het zal wel. Dit doen we er ook even bij. Want dit hoort ook nog bij de stad. Zo. Het is hier zo druk. Wat is mijn traffic effort flow eigenlijk? Oh, wat erg. 50%. Misschien moet ik een eenrichtingsweg maken om de stad heen. Misschien dat dat wel werkt. Laten we dat eens even doen. Zijn we alleen wel de dingetjes kwijt? Maar dat is niet zo erg. Kijk, als we dit nou... Maar dan wil ik hem eigenlijk iets groter hebben als het kan. Want ik vind hem nog wel erg smal. Eigenlijk. Hebben we niet hier... Nou, dan doen we deze bompjes wel. Kijk, als we nou dus... een ring maken. Even kijken wat hij doet, hoor. Kijk of dat beter werkt. Ja, dan nemen ze al die tussenweggetjes natuurlijk, omdat dat is korter. Ja, de huizen gaan wel even naar de getven. Kijk, dan hebben we dus nu een eenrichtingsweg. Maar dan moeten we dus eigenlijk deze dus de andere kant op doen. Want anders gebruiken ze deze weg. Dan wil ik even kijken wat dit gaat doen. Wat de eenrichtingsweg nou gaat doen. Want als ze dus de stad uit willen vanaf die kant, dan moeten ze dus die kant op. Maar nou gaan ze allemaal hier langs. Omdat dat de kortste weg is. Maar als het goed is, als je dan de snelheid aanpast. Dus ja, hier mogen ze 30 en dan mogen ze hier 60. Dan moeten ze vaak wel deze weg gebruiken. Vaak. Omdat ze hier dus sneller mogen rijden. Maar we laten eventjes... we gaan gewoon even kijken wat het wordt. Want die stoplichten moeten ook weg. Zo. Ik weet niet of dit effectief is hoor. Ik doe eigenlijk ook altijd maar wat met City Skylines. Ik vind het een leuk spelletje. Alleen ik doe altijd maar wat. dit is ook zo irritant dat ze elke keer van baan switchen. Waardoor je dus een opstopping krijgt. Maar goed. Op zich mag de vraag naar huizen wel omhoog gaan. Want ik wil graag huizen. Mijn inwoners. Als het even kan. Nou, en een parkeerplaats natuurlijk. Dan kunnen mensen hun auto's kwijt. Die hebben we de vorige keer gebouwd. Hé, maar kijk eens even. De opstopping is wel weg, hè? Hier zo. En onze traffic average flow is nou 61%, dus er is nou 16% bij. Maar waar gaat deze persoon heen? Ja, hij gaat parkeren. Dus de parkeerplaats wordt sowieso druk. Op zich is dat niet zo heel erg. Hoe hard mogen ze hier? 10. Ze mogen wel 20 rijden hier. Op zich. Moet natuurlijk ook weer niet te hard zijn. We hebben wel een hele grote parkeerplaats hier hoor. Maar goed, dat hebben de mensen wel nog, want dan kunnen ze mooie auto's kwijt. En straks met City Skylines 2, dan kun je ook nog geld vragen om te parkeren. Dus dan krijg je weer extra inkomsten. Dat is ook wel weer lekker. Dus dat is goed. Maar hoe krijg ik de vraag naar mijn huizen hoog, jongens? Moet ik dan... Wacht even, dit allemaal weghalen? Of zo? Kunnen we dat wel even doen?
Eventjes. Dus dat we deze even allemaal weghalen. Omdat we nu te veel zones hebben gebouwd. Waardoor er dus gewoon geen vraag is. Dat het langzamerhand nu wel omhoog gaat. Hoe gaat het met het park eigenlijk? Total visitors until next week. Nou, we hebben toch 4300 mensen. Dat is best veel. En qua industrie, dat wil ik eigenlijk ook nog een keertje gaan doen. Nou, dit zit aan de snelweg. Dus ja, hier kunnen we niet zo heel veel aan doen. Waar wachten ze nou op? Oh. Ja, ja, ja. Dus wat we eigenlijk zouden moeten doen, is deze snelweg weer connecten hiermee. We hebben een heel snelwegnetwerk eromheen. Alleen deze mensen die hebben nog wel last van de herrie. Nou, iedereen die wil hier de stad in. Maar we hebben toch heavy traffic, Ben? Nou, deze moet er nog even bij. Misschien moeten we ook maar eens metro's gaan plaatsen. Dat is misschien ook wel een idee. Heavy traffic, Ben. Juist. Dus laat ik nou heel even... Officieel mag dat eigenlijk niet. Als ik nou dit doe, dan is al het verkeer eventjes weg. Dan wordt het eigenlijk gereset. En dan ben ik benieuwd hoe dat gaat zitten met al die karretjes en zo. Want wij kunnen al metro's plaatsen, toch? Ja. Er gaan heel weinig mensen met de bus. 68 mensen. Laten wij dan nou nog eventjes wat... hoe heet het? Wat metro's plaatsen. Misschien is dat wel een goeie. Laten we metro plaatsen. En dan gaan we zo alle metro's plaatsen. En dan hoop ik dat dat beter gaat. Nou, ik heb twee metro's. Metrolijnen heb ik gefixt. Zoals je hier kunt zien. Ik heb... laat ik even de complete loop even rood doen. De complete loop die gaat eigenlijk door de hele stad in. Zoals je kunt zien. De hele stad gaat hier doorheen, de complete loop. En dan hebben wij nog de buurt en de industrie. Dus dat is eigenlijk hier de buurt naar het industrie. Alleen eigenlijk, ja, de mensen in het centrum kunnen dus met de loop... ...kunnen dus naar hun werk toe. Ik vind metro's altijd een heel klote ding om te doen. Misschien wat ik nog wel even kan doen is die naar die. Dat we die. Gewoon het centrum. Klein centrum. Van de ene centrum naar de andere kant van het centrum. Dan doen we dat wel blauw. Zo. En dan moeten we even kijken hoe ver het gaat werken. Maar we hebben dus nu in ieder geval metro. Dus ik hoop dat er zoveel mogelijk gebruik van wordt gemaakt. En ik zie dat het hier alweer bokkendruk is. Maar waar gaan al die mensen toch heen? Oh, die gaan hier naar de winkels. Ja, dat verkeer dat blijft altijd een probleem, jongens. Dat is echt vreselijk. Kijk, en het loopt wel door, op zich. Maar dan krijgen we deze problemen weer. Maar goed, het probleem bij het centrum is opgelost. Hier, dus dat loopt nou lekker door. Maar ja, wat wil je? Er staat ook helemaal geen kip staat hier. Al die huizen zijn weg. Dus ja, ik wil echt graag weten hoe ik nou die demand van die huizen omhoog krijg. Misschien wel dat het middenstation nog even geen... stroom heeft, dus laten we het dan even zo doen. Dan heeft die wel stroom, die heeft stroom. Het is wel handig om even te kijken of elk metrostation wel stroom heeft, maar als het goed is wel. En hoop ik dat de metro gewoon volledig wordt gebruikt en dat mensen mooi met hoe heet dat? Dat ze lekker met de metro gaan in plaats van de auto pakken. Dat zou echt fantastisch zijn. Alleen ja, het centrum is nu wel heel erg leeg. Maar goed. We gaan het zien. Jongens, als jullie nog ideeën hebben, laat het me natuurlijk alsjeblieft weten. Hoe krijg ik mijn huizen weer terug? En ja, nu staat het hier dus helemaal vast. Dus hoe moeten we dit gaan fixen? Laat het me weten, want ze gaan natuurlijk allemaal nu het centrum in. Of het centrum, de buurt. Al die karretjes en al die dingen en weet ik veel wat. Dus ja. Je moet eens in Building More Industrial Zones. Dat doen we de volgende keer. Jongens, ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Ik wil jullie heel erg bedanken voor de support. Nou ja, het eerste traffic probleem hebben we opgelost. Alleen het tweede traffic probleem is nu een issue. En we hebben metro's. Daar ben ik hartstikke blij mee.
Ik wil allemaal heel graag voor kijken. Ik wil jullie allemaal heel bedanken voor de support. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer bij een gloednieuwe video. Kalm!